Dit project is onderdeel van mijn promotieonderzoek. En het is een project wat OU in samenwerking uitvoert met Tangaza College. Dat is een particuliere universiteit in Nairobi in Kenia. Ik ga globaal vertellen waar het project over gaat. Wie er meedoet in het project. Waarom de OU in dit project meedoet. En dan de andere kant, waarom Tangaza College als partner in dit project zit. Wat komt er uit het project? Wat gaat er straks, als de eerste stappen klaar zijn, verder in het project gebeuren? En misschien een relevante vraag voor die mensen die zich straks zullen gaan afvragen van hey, dit is leuk, kan ik daar een bijdrage aan leveren? Kan ik ook instappen? Kan ik meedoen? Daar hebben we een antwoord op en dat laten we straks zien. En als dat nog niet genoeg is, is altijd nog het vragenmomentje. Ik ga even beginnen. Het project zelf. Tangaza College is een particuliere universiteit, dat zei ik al. En heeft als missie om mensen op te leiden die in Kenia het verschil kunnen maken. En daarmee wordt bedoeld dat studenten als ze afgestudeerd zijn in de samenleving voor verandering kunnen zorgen ten goede. Ontwikkeling van het land, economische weerbaarheid van mensen in de gemeenschappen. Dat is de kern van die opleiding. Nou, nadat die opleiding 10 jaar gedraaid heeft, kwam de vraag aan de orde van werkt dit? Is dit ook wat we bereiken met onze alumni? Dus die alumni zijn betrokken in de evaluatie van de opleiding. En er kwamen een aantal verbeterpunten uit die ik aan die kant heb gezet. Een van de belangrijkste dingen die daaruit komen is dat mensen wel goed zijn voorbereid, goed zijn opgeleid om nieuwe dingen te starten in de gemeenschappen. Maar die nieuwe dingen worden vaak met subsidiegelden gestart. En op het moment dat de subsidie op is, weet men niet hoe men die activiteiten voorbij 3 perioden van de subsidie kan trekken en dus ook een economische basis voor die activiteiten kan creëren die de mensen een goede toekomst bezorgt. Dus dat was een groot vraagpunt wat in de nieuwe opleiding aan de orde zou moeten komen. Andere zaken zijn dat mensen niet voorbereid zijn op de weerbarstigheid van de praktijk als ze met die dingen aan de gang gaan. En dus eigenlijk ook sneller en eerder in de opleiding met die praktijk geconfronteerd zouden moeten worden om zich daar beter op te kunnen voorbereiden. En tenslotte is het idee geopperd dat de alumni ook in de opleiding zelf een actievere rol zouden kunnen spelen, bijvoorbeeld door ze als gastdocent mee te laten draaien in het curriculum. Nou, Tangaza College heeft die evaluatie gedaan en kwam al heel snel tot de conclusie, als we al deze verbeteringen willen doorvoeren in ons curriculum, kunnen we dat niet zelf. Omdat wij al een tijdje met deze organisatie in contact waren, een project hebben gedaan, wisten ze ook wat de OU kan. En kwamen ze al snel tot de conclusie van hey, misschien moeten we met die OU wel dit soort trajecten ingaan. En dat is nu aan de hand. Dus het project waar het hier om gaat is in eerste instantie een cursusontwikkeltraject. Wat past binnen het nieuwe curriculum wat wordt gebouwd. En de cursus zoals die nu gemaakt wordt, wordt waarschijnlijk laten we zeggen 99% zekerheid de introductiecursus voor de bachelor. Als je dan wat verder inzoomt op de eisen die aan die cursus gesteld zijn, dan kom je op zaken als authenticiteit van het leren, van de ervaring van de student. Het moet op projecten, op casussen gebaseerd zijn, want dan zijn ze veel dichter bij die praktijk die ze straks tegenkomen. Theorie en praktijk moeten dichter bij elkaar gebracht worden en misschien wel zelfs in interactie met elkaar worden behandeld. En dat vergt naar alle waarschijnlijkheid, met name vanwege het visuele, het beeld, aspect, multimedia inzet in het cursusmateriaal, omdat je dan veel natuurgetrouwer ook zaken kunt voorspiegelen. Al pratend over dit soort eisen en wat dat betekent, kwamen we in het project al snel tot de conclusie dat je het eigenlijk over 3 verschillende doelgroepen hebt waarop je ook je aanbod als leermateriaal moet kunnen aanpassen. In eerste instantie hebben we het dan over de studenten die straks in het nieuwe curriculum moeten instromen. Maar je hebt het ook over de alumni die al hebben gezegd dat ze bepaalde dingen missen vanuit de opleiding die ze gehad hebben en die dus bijgespijkerd moeten worden. En daarnaast zijn er mensen in de gemeenschappen die vanuit hun eigen initiatief een eigen bedrijf bijvoorbeeld willen beginnen, die ook die vaardigheden heel goed zouden kunnen gebruiken. Hoe doe je dat dan? Al doorpratend kom je dan heel snel tot de conclusie dat je misschien met ICT inzet en dat soort gedachten in het ontwerp van de cursussen wat zou kunnen betekenen. Daaromheen, om die gedachte, is een project opgetuigd. Het projectteam staat hier bij elkaar. Je ziet een verzameling van OU'ers, mensen van Tangaza College, stafleden. En je ziet mensen van het videolab van de OU. En Henk van der Brink staat erop en ik sta erop.
Dus dat is het team waarmee de cursus gemaakt wordt. Achter die mensen zitten hele gemeenschappen. In die gemeenschappen spelen die projecten zich af die we als casus gaan gebruiken in de cursus. Je ziet ook dat sommige van die mensen zowel links als rechts op de foto staan. Dat zijn dus mensen die uit dat dorp komen. En dat hele dorp is even helemaal netjes voor het statieportret gaan zitten. En dat zie je dus aan die kant. Naast de gemeenschappen, de mensen die direct betrokken zijn bij de productie van cursusmateriaal, maken we gebruik van een aantal organisaties die ons helpen bij het project. Maar goed, het blijft natuurlijk toch voornamelijk een project van Tangaza College en de Open Universiteit. En een beetje sponsoring van de Nederlandse overheid, wat nooit weg is natuurlijk. Waarom dan toch die OU? Dat is dan toch de vraag die nog beantwoord moet worden. Een van de dingen die je in Afrika niet als eerste zult horen als je vraagt van wat zijn nou jullie sterke punten, is time management, afspraken nakomen, projectmanagement zou je kunnen zeggen. Dus dat vond men wel prettig als wij dat voor onze rekening zouden nemen. We kwamen al snel tot de conclusie dat er ook uitzonderingen zijn op de regel. En dat is de mevrouw die je op de foto ziet, die overigens over 2 weken hier rond zal lopen. Daarom heb ik hier even de foto ook nog bijgezet. Als ze straks hier is, weten jullie wie het is. Is Judith Pitte. En zij is docent in de masteropleiding, die eigenlijk volgt op de bachelor waar we nu aan een vernieuwing bezig zijn. Maar zij is dus wel goed in projectmanagement, hebben we gemerkt. Ja goed, wat kan die OU dan wat hier interessant is en waar we straks van wat van gaan zien? Interactieve leeromgevingen creëren. Dat is een sterk punt. Multimedia, contentontwikkeling. Dat is wat nodig is en dat leveren we. Die authenticiteit van de leeromgeving. Het vastleggen van projecten en dat in de opleiding benutten als een casus. Dat is wat we kunnen. En wat de mensen zelf bijdragen, en je ziet hier een van de alumni van de opleiding, de praktijk naar de opleiding brengen en zorgen dat dat goed gaat, dat is ook een van de onderdelen van wat we in het cursusplan hebben opgenomen. Nou, de OU is natuurlijk erg sterk in alle open dingen. We zijn hier bij het oeratelier, hè. Dat is al een teken. En daar zijn we gewoon goed in. En dat is ook iets wat men als partner is beginnen te begrijpen. Ik moet nog niet zeggen dat ze het helemaal onder de knie hebben, maar ze snappen waar de voordelen zitten en zijn hevig geïnteresseerd om op die lijn verder te gaan. Net zo goed als dat je kunt afvragen waarom de partner in ons geïnteresseerd is, kun je je afvragen waarom wij in de partner geïnteresseerd zijn. Nou, in eerste instantie wat algemeen. Fred zei het al bij de introductie, we hebben UNESCO-leerstoelen en die hebben als kenmerk dat ze internationaal activiteiten ontplooien, met name ook in samenwerking met organisaties in ontwikkelingslanden. Dus dit project is daar een uitvloeisel van. Maar het is ook goed voor de OU. Want als je dat soort dingen doet, dan win je prijzen. Dat hebben we de laatste tijd kunnen zien. Fred heeft de ICDI Prize of Excellence gewonnen vorig jaar. Bij het Open Courseware Consortium heeft het Anabolenspel, waar zit je, Jeroen, de prijs gewonnen voor de meest innovatieve, interactieve leeromgeving. Nou, dat soort dingen telt. Daarmee word je bekend. Als je terugkijkt naar wat is nou echt de essentie, dan is het toch de kadaverdiscipline die we in het project proberen te handhaven. Waarom dan toch Tangaza College? Wat weten we van die club? Waarom is dat nou een ideale partner? Nou, we kennen die club al jaren. Dat is om te beginnen belangrijk. We hebben projecten met die club gedaan. Daar hebben jullie misschien niet zo heel veel van gemerkt, want dat hebben we vooral met scholen in de regio gedaan. Studentuitwisseling, dat soort zaken, waarbij het er echt op aankomt dat je afspraken moet kunnen vertrouwen dat ze nagekomen worden, dat iedereen doet wat hij moet doen. Dat wisten we, dat we dat bij die club terug konden vinden. Ze hebben ook goed begrip voor waar het om gaat in zo'n partnership. Het is een ontwikkelingsland. Men is in Kenia met name gewend, als er iemand uit Europa komt, dan krijg je geld. Nou, een van de dingen die we willen doorbreken is dat automatisme in het denken. Dus we hebben vooral vanaf het begin ook gezegd in de partnership, we hebben hier met gelijke partners te maken, we dragen allebei bij en we nemen allebei mee. Maar er is geen donor-ontvanger relatie in dit project. En natuurlijk een punt is dat Tangaza wil dit. Dus er is een vraag. Dat is natuurlijk een hele belangrijke motivatie. Wat daarnaast nog interessant is, is dat de kern van het project gaat om ondernemersvaardigheden als een middel
om in ontwikkelingslanden op lokaal niveau verbeteringen in de economische situatie, in de situatie van het leven van mensen te kunnen aanbrengen. En dat is iets wat in moderne ontwikkelingssamenwerkingsprojecten centraal staat. Dit is waar men denkt, de toekomst ligt beter dan alleen maar geld brengen en hopen dat het goed gaat. Dat is het model wat langzamerhand wel over is. Als ik dat samenvat, dan is er dus een basis voor vertrouwen. Tangaza heeft een missie die wij interessant vinden vanuit oogpunt van ontwikkelingssamenwerking. Er is een grote groep alumni die ook nog eens een keer voor een multiplier effect van het werk kunnen zorgen. En er is duidelijk leiderschap in de universiteit waar we mee verder kunnen. Het Keniaanse spreekwoord is, je wil geen kip in de zak kopen. We hopen dat dat hiermee ook niet gebeurt. Er komt van alles uit zo'n project, mag je hopen als het goed gaat. Ik heb hier maar een hele lijst opgezet, er komt de cursus uit, er komen OER-materialen uit. Kansen voor verdere samenwerking komen eruit. Nieuwe partners kom je door zo'n project tegen. Nou, een heleboel leuke dingen die voor de toekomst heel veelbelovend zijn. Een van de dingen die ik eruit geteeld heb ook, is een leeromgeving die gaat ontstaan. Een leernetwerk waar mensen met elkaar in contact blijven, ook als het project afgelopen is. Om wat van die producten te laten zien, ga ik eerst een filmpje laten zien over de content zeg maar, die we gemaakt hebben. Die gebaseerd is op een bestaande training, dus daar komt OER ook om de hoek kijken. Ja, we gaan jullie wel een beetje laten zien van waar die training, hoe dat eruit ziet, dat materiaal. Maar wat we vooral wil laten zien is de reactie van de mensen, van de alumni die meegedaan hebben. Op de vraag van wat vond je ervan, voldeed het dan de verwachtingen en ga je het straks zelf gebruiken. En als tweede ga ik laten zien hoe die projecten waar we het over hebben, hoe die eruit zien. One of my expectations was to get skills and ideas about entrepreneurship. And because I work in the urban slums, I deal with children and youth, most of whom have dropped out. They have nothing to do, so they start small businesses, which end up falling. So I think the whole training has really helped me to go back home and teach them more so on the business plan, the importance of being organized, and also the importance of having qualities that will match the work they're doing. So I think it has really helped. The facilitator, I thought you were lovely. Oh, okay. Yeah, I loved your simplicity. I liked the way you incorporated activities with the whole training. To me, I thought it was very creative. It made one feel relaxed, able to ask questions, clarifications. So I really liked that. The best part was when we were talking about qualities of an entrepreneur. It helped me look, self-reflect on myself, look at my weaknesses. As human beings, you know, we never want to look at weaknesses. It helped me analyze myself, and I think I'm going to work on it. First of all, I'm going to train people back in the community about entrepreneurship, and also I'm going to apply it in my personal life, more so on finances, because we tend to overlook. When you get salary, you're so excited. When you pay the bills, so you want to use money the way you want, forget about saving. So I think I'm going to take the aspect of business planning, especially the financial aspect, and apply it in my own personal life. Yes, and of course start a business. It was amazing, but for the first time I was able to, for 3 consecutive days, you enjoy, you don't get tired as well. It was really good the way you did it, and bravo for that. The games we were doing, they were very practical and very simple, especially for those people who have not gone to school for a long time. It was fun and everybody was contributing. It was like a family. I've been in business for more than 5 years, mm-hmm. and I've never thought of empowering other people by giving them the knowledge. And today what I've gotten, I think I cannot keep it for myself. I have to train it to give it to other people so that they can be able also to do. Nou, dat was de inhoud van de cursus. En die wordt aangevuld, zoals ik eerder zei, met projecten uit het arsenaal van projecten dat kan worden samengesteld. Als je kijkt naar waar de alumni van de opleiding mee bezig zijn.
you know, I found myself now doing a real business, and I found that I cannot do it alone. So I hired young people that were also jobless. We started saving, and through that, I managed to get a truck, a second-hand truck, to start a business. First of all, he has to mobilize people, especially young people, because they are always there looking for where they can be able to get something. So that is the biggest challenge, and it is where you have to start there. No matter how much you have, you must have them. You know, like ACREF is doing community service through art, and that makes us unique in this area. But I'm using the talent that I have to work, to be a social worker in the community. But I'll never lose focus, or I'll never forget that I'm an artist. We have different departments. We have school department, we have a FEMA department, and we have also theater department. We found that there's a lot of kids who are very bright, but they don't have that opportunity to go to good schools. Let me say good schools, as in, because those schools are very expensive. So right here, there is an office, a small office for our school project. And on the other side, there's a small office for our small also project, is called AFEMA. And right there back, there's a gym for the physiotherapy department. The theater was built for a reason of entertaining, at the same time educating through song, through dance, you know. And also the theater is a part of our income. So the success only comes from within you, you know. The big thing that is bringing down a lot of groups in Kenya is the money issue. You know, when the group or the organization start receiving a lot of funds, if the group is not disciplined, and if the members are not honest by themselves, then the group will come down. So I believe that ACREF has been successful because of the discipline of the members and the focus of the group. So what we have here is Mazao Agricultural Agribusiness and Educational Farm. This is a business, and it's also an educational center. Our member small-scale farmers come, get the idea, see what's happening, and then they implement it in their own way, in their own place. One thing that was very evident in the same place was the fact that most of the initiatives based on the slums were coming from outside. So I thought it was wise to have an initiative from within that makes young people own the process of their own development. Thousands of young people move from the villages, from the farms, to the city centers in search for a job, only to end up in the slums. Their profession, if I may call, was to look for a job. You wake up in the morning, you look for a job, you come back home. You wake up in the morning, you look for a job, you come back home. But look at take this person in the context of the farm, taking advantage of the resource that is there. This person has the ability and the potential to become an employer himself. And then I also discussed the concept of social entrepreneurship, make profit, and at the same time, develop the community, develop people around. So yeah. De cursus zelf zal, zoals je hier kunt zien, geïmplementeerd worden in Imergo. Bij de meeste van jullie denk ik wel bekend als een product van de Open Universiteit. En we hebben natuurlijk nog snode plannen voor de toekomst. En voorlopig zijn die nog in een droomwolkje samengevat, maar wordt ondertussen toch ook hard aan gewerkt. Om even in te zoomen op wat er straks gaat gebeuren, vanaf nu zeg maar. In eerste instantie afmaken waar we mee bezig zijn. Dus de Emergo-productie, de cursus opleveren. Die cursus moet geëvalueerd worden, zo doen we dat bij de OU. En zo vertellen we dat aan anderen dat ze het ook moeten doen. Het wordt getest met de drie verschillende doelgroepen die we eerder geïdentificeerd hebben. En daar waar nodig repareren we, passen we aan. En een van die aanpassingen is eigenlijk al bekend. We hebben tijdens de opname, waarvan jullie net een paar beelden hebben gezien, al vastgesteld dat veel mensen, ook al hebben ze die
die opleiding al achter de rug, toch behoorlijk tekortschiet als het gaat om basisvaardigheden, rekenen, wiskunde, dat soort zaken. En we hadden al snel het idee van daar moeten we in elk geval een stukje remedial werk toevoegen. Ik heb dat met Evert van de Vrie besproken en die zei ja, maar weet je wel. En voor we het wisten hadden we een projectaanvraag ingediend bij de Vereniging van Wiskundeleraren. En die hebben vorige week laten weten dat ze ons idee gaan sponsoren. Dus we kunnen straks video's gaan maken die bedoeld zijn als remedial materiaal. Dus dat is een van de volgende dingen die we sowieso gaan doen. Maar door over dit project te praten, door conferenties te presenteren, zijn er ook nieuwe partners in beeld gekomen. TU Delft heeft interesse om met name studenten en practica of afstudeeropdrachten in Afrika te combineren met dit project. Er zijn andere universiteiten geïnteresseerd om aan te haken, zowel vanwege de inhoud als ook om mee te doen aan verdere ontwikkeling. Er zijn organisaties in Kenia geïnteresseerd, met name rondom coöperatievorming. De meest interessante wil ik er even uithalen, en dat is iets wat misschien niet voor iedereen direct voor de hand ligt, maar het is ontstaan in het Afrika-centrum in Kadir en Keer, waar mensen zitten die deel uitmaken van een grote missieorde. Nou, dat is allemaal met de kerk verbonden en dat soort zaken, dat klopt. Maar als je kijkt naar het huidige werk van de mensen die bij die orde zijn aangesloten in de landen in Afrika, zie je dat ze vooral in het onderwijs actief zijn en precies die dingen doen die eigenlijk in het belang zijn van de verdere ontwikkeling van het land. Nou, een van de zaken die die missieorde nu wil doen, is een leerplatform beschikbaar stellen voor mensen die in het onderwijs actief zijn, waar materialen geplaatst worden die gebruikt kunnen worden als alternatief voor de school die misschien in een bepaald dorp nog niet aanwezig is. Nou, vanuit dat initiatief zijn ze bij de Open Universiteit komen praten en hebben we de projecten zoals ze bedacht worden in Kadir en Keer en datgene waar wij mee bezig zijn en waar we mee verder willen in elkaar geschoven. Op dit moment schrijf ik aan het projectplan samen met de mensen en binnenkort hoop ik bij enkele van jullie terug te kunnen komen als het projectplan is goedgekeurd om te kijken of er inzet in het project mogelijk is. Wat ook speelt is dat er dan ruimte komt om meer inhoud naast het ondernemersvaardighedendeel, inhoud over organisatievormen, organisatiekundeachtige dingen in te brengen. Maar ook zaken over de agrobusiness-tak, waar je net wat van gezien hebt. Maar ook zaken als watermanagement, alternatieve energievormen, gezondheidszorg. Het zijn allemaal thema's waar partners nu mee aankomen dragen. Daarnaast is Tangaza College zelf en een aantal stafleden geïnteresseerd om op deze ontwikkeling onderzoek te gaan doen. De mevrouw die jullie al eerder gezien hebben, Judith, die wil op dit project ook haar promotie gaan baseren. In de verte gloort dus een leergemeenschap die in samenwerking met een aantal partijen internationaal vorm gaat krijgen. Nu hoop ik natuurlijk dat jullie denken van, goh, wat leuk en waar kan ik aanhaken? Althans, in de planning is dat nu aan de orde. Eerst wat je kunt doen is rondom die thema's die ik net heb genoemd, als je inhoud hebt, als je materialen hebt die geschikt zouden kunnen zijn om in de vorm van een OER-product aan de leeromgeving toe te voegen, dan is dat welkom. Als straks het curriculum klaar is, is er specifiek de wens van Tangaza College om mensen uit de diverse faculteiten te vragen en te benaderen of ze niet een keer een les op afstand via de videoconferentiemiddelen die ze nu hebben te geven. Dus dat zou ook een bijdrage kunnen zijn. Financieel is natuurlijk altijd welkom. Mijn droom is dat de OU deze ontwikkeling en deze partner omhelst en adopteert. Maar goed, dat is mijn droom. Dus misschien wordt het nog een keer een wat breder gedragen droom. Wat je ook nog kunt doen, is je expertise in die leeromgeving ter beschikking stellen als er specifieke problemen opduiken waar mensen mee zitten. Ik wil het voorbeeld geven van de agrobusiness projecten die jullie gezien hebben. Daar begonnen ze op een gegeven moment met tomaten kweken in kassen. Dat ging fantastisch. Maar die mensen waren niet echt geschoold om die tomatenplanten goed te verzorgen. Dus op een gegeven moment gingen die dood en niemand wist waarom. Nou, dat soort problemen direct aanpakken en helpen oplossen zou iets kunnen zijn wat je vanuit expertise, zeg maar, via de leeromgeving zou kunnen inbrengen.